DJ's, want we hebben regelmatig DJ's in de studio. Helaas kunnen we die geen lange set draaien laten. Ik zou graag willen, jongens, hoor. Maar Jack en Lewis, ja, waar komen jullie vandaan eigenlijk? We komen uit Heerenveen. Heerenveen? Ja. Uit VM. Yes. En hoe lang werken jullie al samen? 5 jaar geleden zijn we begonnen als DJ-duo. Producer DJ-duo. Wat ben je een DJ-naam? DJ-naam is Jack en Lewis. Jack en Lewis. Ja. Wat voor sfeer zitten jullie qua genre? Eclectic, een beetje urban. Een beetje urban, die kant op denk ik. Beetje wel in de house-stijl. Ja, vrouwvriendelijke, dansbare tracks. Dus urban moonbaton. Ja. Al buiten Heerenveen gedraaid? Ik hoop het wel voor jullie. Ja, ook vooral veel in het noorden, maar de laatste tijd ook steeds meer richting het zuiden, het westen. Ja, door heel Nederland in principe. Waar is het mee begonnen? DJ of het produceren? Produceren bij mij. Ik denk bij ons allebei wel met produceren begonnen. Via school zijn we elkaar een beetje tegengekomen. Wat voor school? VMBO was het in de tijd, ja. Draaien jullie back-to-back ook altijd als je met optredens? Ja, altijd. Okay. Ja, het is een duo, zeg maar. Dus, Heb je ook een rolverdeling onderling als je met z'n tweeën staat? Of zie je wel? Ja, met draaien, dat gaat eigenlijk vanzelf. De een staat aan de linkerkant en de ander staat aan de rechterkant. Ja, maar een die zegt ik zet de toon en ik volg op of dat maakt niet zoveel uit? Nee, dat niet echt. Nee, we spelen gewoon op elkaar in. Wie doet wat. Dat gebeurt vanzelf dan. Hartstikke mooi. Label, zijn jullie met dat soort dingen bezig? Labels. We zijn sinds vorig jaar zijn we getekend bij een agency, Anne Pruiksma, AP Agency. En hij doet de management voor ons in die richting en zo, met alles. Wel lekker hè, hoef je het zelf niet te regelen. Nee, precies. En dan kunnen we vol focussen op muziek en produceren en draaien ervan. Dus. Tot in de kleine uurtjes. Wel eens reacties uit het buitenland gehad? Jullie zetten denk ik, neem ik aan, wel eens nummers op internet? We hebben het afgelopen jaar hebben we ons voornamelijk gericht op remix en bootlegs. Die hebben we op YouTube gezet. En we hadden een remix gemaakt van Turn Down For What. Met meer dan 1 miljoen plays. Dus in Amerika en allemaal landen te gek, man. Gesupport. Ja, dat is zeker te gek. Ambities richting buitenland, neem ik aan? Ja, absoluut. Ja. Dat is de grote festivals, Amerika, die kant op. Ja, dat is wel het doel, zeg maar. Nou, jullie zijn in ieder geval goed onderweg. Wat is het laatste nummer wat jullie hebben gemaakt? Laatste nummer met Freddy Moreira. Dat is een DJ die best wel opkomend nu op dit moment. In de urban scene, zeg maar. En daarmee hebben we samen een collab, zeg maar. Een collaboration hebben we samen gemaakt. Te gek, man. Dank u wel. Jack en Lewis, succes!